Zondag 28 juni staat de opening van de zomerschool van Serviceschilder Roermond in het teken van een bijzondere ontmoeting met Dree Peters. In MFC Het Paradies gaat Lei Jansen in gesprek met de markante Roermondse politicus, verenigingsman en ondernemer. Aanleiding is de recent verschenen biografie Dree, portret van een bijzonder mensenmens. Dree Peters is al tientallen jaren een bekend gezicht in Roermond. Van 1982 tot 1998 zat hij namens Democraten Roermond in de gemeenteraad. Na een fusie ging hij verder namens de VVD, tot 2013. Daarna richtte hij samen met Jos van Rij de LVR op, waarna hij vanaf 2014 opnieuw plaatsnam in de gemeenteraad voor de LVR. In deze statenperiode zit Dree Peters in provinciale staten namens Lokaal Limburg. Maar bovenal staat hij bekend als een mensenmens. Iemand die een verbindende rol speelt in de Roermondse samenleving en zich op veel terreinen heeft ingezet voor de stad en haar inwoners. Tijdens de bijeenkomst is er ruimte voor verhalen, herinneringen en anekdotes. Ook kunnen bezoekers de biografie kopen en laten signeren door Dree Peters. De bijeenkomst vindt plaats op zondag 28 juni in MFC Het Paradies op de Munsterstraat 61. De inloop is vanaf 2:30. Het programma begint om 3 uur en het duurt tot 5 uur. De toegang is gratis. Aanmelden is wel verplicht. Het aantal plaatsen is beperkt tot maximaal 120 deelnemers. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond en OnKtime Roermond.